Hallo, ik ben Bouke Evenaerts. Ik ben barbier. Ik zit hier op dit stuip in Café Marktzicht in Drachten. Ik ben onder andere bekend als Bixby Singer Barber, uiteraard. En ik ben zanger van mijn eigen rockabilly bandje, Bixby Rocketeers. En wij hebben jong is optreden op Fries Bloed Festival hier in Iduna, hier in Drachten. En dat gaat om 8 uur los.